Aha. Nobody. Banger beat. Zwaar. Wat ik vandaag wil brengen is waar gebeurt en ook wat tragisch. Want vandaag breng ik een plekje door mijn woon en waar dat was is het podium met mezelf. De strijd van Goliath tegen David. Maar als ik ooit MC wegkomt dan is dat blijkbaar wel de basis. Yo, vandaar dat je mezelf heb een fiesta aan de mic. Zie op een over kop te gaan. Slekke attracties, zoveel stress, zo de reacties. Maar succes dat komt in fracties. Voel me lekker acteurs, heb de set zonder teksten actie. Heb roep naar de zalen, tweet mijn teksten als die lijn slaan. Het puntje van mijn tong, maar al dat ik nu kan doen is zwijn. Check het, het zou wel zijn, check het. Ah, kom als je MC vindt, of een strandjanette. Dat was in de wc's ook naar de fasten van de neuf. Ze zo mijn jaskars moeten geven voor de show dat ik verkoop. Verloren aan gestrand, SOS, MC in nood. Loslopend uit in de verkeerde biotoop. S'nachts aan het cruisen in mijn auto, heel aan het leven in het moment. Voor het moment dat ik kan heen voor meer dan 100%. Ben al jaren aan het werk, maar nu toen ben ik onbekend. Streven naar die dag dat ze eindelijk weten wie dat ik ben. Al jaren te gasten in de scene, ik blijf maar incognito. Maar vanavond hak ik me al, lijkt dat ik dus kom van de brico. Ben aan het lachen met het idee, ja moet mezelf hier niet keer worden. En naar boren zelf zeker stap ik langzaam maar naar voren. Mijn maten zijn te pushen, maar het heeft niet de beste fact. Moest heel die zaal hier lezen, zot hier fijn. Hopelijk zie je dag en verzekerd dat ik dat spel hier heb zo blazen. Zonder kaarten in het spel, ook geen konings of geen nazen. Dus mijn twee bep de kazen voor de flop te zin, de zat te zin, de top te zin. Ik verspeelt er nu geen deftig wat te brengen. Je bent waar rakt dat kwijt, zei dat je bedje speelt like kijk. Door die karren voor jezelf tot en elke ronde checkt. S'avonds laat ze we aan het freestaan in de keten van een mat tot last tot boven 2/3 rum. En spit waar dat er staat vanavond, voel me goed vanavond, wil ik niets van raad. En over de dag, dus ook vanavond hier omhaal. Is niet zielig dat moet drinken voor te flowen en ironisch. Was te staan met prankenkoord, diagnose is blijkbaar chronisch. Goed begon, half verwon, maar ik wil die beker binnen. Wat gebeurt er als je slecht begint? Kun je toch naar Hossa win? Tipsy van de ruim, vibe nep de beats van nobody. De sfeer is ondergronds, publiek kan stemmen op de beats. De reuken van mijn zweet maakt me heel wat nerveuzer. Maar de feedback van de micro maakt me heel wat ambitieuzer. Ik krap mijn bal van de grond, ik pees niet meer aan drank. Een MC start naar rek en smit die micro in mijn hand. Begint te vuren, net een tank, 6 MC's in mijn flank. 7 Hemstraat, nummer 13, Hank. Bah. Yes. Voor de mensen die nog niet wisten. Bah, MC is in een CD. Nou, was hier. Oh shit. Check it. 25 augustus, release party in de straten. Zit er of zit er niet? Als je er niet ziet, voel je schuldig en koop een CD. Aight? Hey.